De westkant van Ameland het nou 3 Lietse basisscholen. Iepenbeerderschool De Schakel in Holm, de Christelijke Koningin Wilhelmina School en in Balm Iepenbeerderschool Het Ienster. De schoolbesturen willen in Holm een nieuw integraal kindcentrum. De Balmers binnen benauwd dat dit na 139 jaar de eind van haar basisschool betjut. Wij willen zeker de school niet kwijt. De school is het hart van het dorp. En alle vrijwilligers hier, we hebben een enorme hechte vrijwilligersgroep hier in het dorp. En op het moment dat dat allemaal wegvalt, dan is het hart van het dorp ook weg. De ziel van het dorp is weg. En daarom willen we de school heel graag behouden hier in het dorp. Basisschool Het Ienster heeft genoeg leerlingen. Het komend jaar hier komen er nog zeker 4 beukers bij. Er binnen genoeg kennis hier op het eiland. En ook zeker in Balm hebben we genoeg kennis. Dat is niet het probleem. De gemeente hier van Ameland zal na weken een besluit nemen over de fusie van het Iepenbier en het christelijk onderwijs. Het is dan aan het nieuwe bestuur om te besluiten of de scholen in Balm bloot of een plak rijdt in Holm. Heel veel mensen hier in Balm hebben hier natuurlijk op school gezeten. Ik snap wel dat die zich erg bekommeren over hoe de toekomst van hun school is. Op dit moment praten we over een bestuurlijke fusie. Dus een samengaan van besturen. Dus is er op dit moment nog niks, geen uitspraak over de toekomst van de school in Balm. Maar daar maken ze zich wel zorgen over. Ja, dat snap ik. De voorzieningen in Balm staan onder druk. Kwartling gaat het kerk al dicht. Nou de scholen verliezen, willen de Balmers per vast net. Ja, we kunnen er niks aan doen. Als zij dat willen, dan zetten ze door. Dus ja, we strijden voor de school van Balm. Takom wieken is de gemeente hier zet. Daarna moet duidelijk worden of de scholen in Balm bestaan bloot.